belangrijke mensen hier. Dat kan je ook zien. Jan Zobel en Wim Stam. De zakelijke leider van Trash. En de directeur van de Nieuwe Voorzet. Kom even naar voren en geef ze een oorverdovend applaus. Hou frisse oren. Hou een hele frisse blik. Blijf nieuwsgierig naar het onbekende. Ondersteun het beginnende en het onderzoekende. En wees ook bereid daarvoor te betalen. Ik wens u allemaal een fantastische middag en een ontzettend uitdagend cultureel 2014. 1 dode, 3 grotendeels geamputeerde handen, 36 afgerukte of geamputeerde vingers en 18 mensen die aan 1 of 2 ogen blind werden. Nou, dit is dus de conclusie van de culturele kaalslag van 2013. Het motto van 2014, en daarvan Wim en ik eigenlijk heel vrolijk, ik kan het niet uitspreken, doe de dikkels. Nou, happy new year, vrolijk nieuwjaar, laat ons leven, laat ons genieten van cultuur. Hip hip, hoera. Niemand is hierbij, het is gewoon 2014 geopend. We gaan nu naar muziek kijken en luisteren. Hier zijn Baas, Vink en Fraanje. Van wat Tilburg te bieden heeft. Ja, wij schijnen nogal wat plannen te hebben. Maar wat voor mij het hoogtepunt is dat het gewoon de hele mix van 17 culturele instellingen die met elkaar brengen, 17 programmamakers die bij elkaar zitten en denken van oké, dan kunnen we dit, kunnen we dat doen. Dat is gewoon heel mooi. Wij gaan natuurlijk heel hard aan de slag met onze verbouwing. We gaan een festival organiseren. Nou ja, ik ben net begonnen, dus het is 4 maanden nu vorst. Ik ben druk bezig voor 13-14 en er komen heel spannende nieuwe dingen. Ik bedoel, ik zeg de hele tijd, ik ga geen danshuis oprichten, ondanks mijn achtergrond. Ik ben natuurlijk al heel blij dat Trash en Dans Brabant in het huis wonen. Door mijn danscompetentie ga ik mij nu heel erg verdiepen op toneel. We'll be right back.
Ik doe niet alleen maar klassiek. Ik heb veel klassiek gedaan. Maar ook popmuziek, met bandjes spelen. Ik doe nu een master aan muziektheater in Tilburg. Dus ik ben ook bezig met theater maken. Dus dat zal ook wel weer een nieuwe richting worden. De stukken zijn ontstaan eigenlijk vanuit improvisatie tussen mij en de componist. Uiteindelijk is er wel heel veel op papier gekomen, maar omdat ik met dansers werk normaal gesproken, moet ik me daarop aanpassen. Dus ik kan niet strikt doen wat er staat. Dus eigenlijk als de dansers erbij zijn, dan doe ik vrij veel improviseren of dingen een beetje rekken, meer vrijheid nemen. Maar nu heb ik best wel, wat ik nu speel was redelijk geschreven. En op de gitaar wordt zij begeleid door Roberto A. Garaton. We gaan kijken naar dans. Ja, wat vandaag hier getoond is The Undercurrent. Dat is een duet wat gaat over verlangen. En wat er eigenlijk onder de oppervlakte allemaal speelt. En van vandaag ging echt over de vrouw en over welke verlangens er allemaal binnen een vrouw huizen. In 2013, januari 2013, is Dans Brabant gestart. Met ondersteuning van de provincie Noord-Brabant en de stad Tilburg. En we zijn een initiatief gericht op de ontwikkeling van de dans. En er is heel erg veel verdwenen in de dans. Danshuis Station Zuid is weg opgeheven. En Productiehuis Brabant in Den Bosch, waar ook een dansafdeling was, is weg. En het enige wat er nu nog is trash, de stilte, daarmee dus een hele hoop choreografen die los en vast hun werk proberen te doen. En wij zijn er om de boel een beetje aan te jagen. Het kind, waar kwam dat ineens vandaan? Uit het publiek. Ik wist het van tevoren ook niet. Ik heb haar nog nooit ontmoet en we hebben nooit iets samen gedaan. Ik heb pas na de voorstelling haar naam geleerd. Ze heet Nana en ik was echt heel dankbaar dat ze kwam. Het was echt magisch voor mij ook. De vissen voor. Wat zeg je? Dat je de vissen voor zet. Ah, de vissen voor. Ja, je kent mij. Altijd de vissen voor. Eh? En jij? Strak in het pak. Ah, merci, merci. Ja, silhouette en al. Ja. Amai, dat is echt dik oké. Jij dan, hè? Met je twee mugbeten?